zit toch eens stil. Ligt nog allemaal te knooien. De jongens zien toch allemaal goed gezond en hebben genoeg te eten. Wat wil je eigenlijk nog meer? Ja, dat is eigenlijk ook zo. Moet ook maar niet klaar. Maar misschien dat koffie. Ja, voor de jongens lief. Nou, dan gaat het dan niet op in de goede beste kamer. Maar moet je weer wel afzetten al in de samen met die jongen. Ja, dat weet ik goed van. Ja, wat wil Wat is het? Toen jij nou een heel stukje plaats. Maar ja, ik zou het dan nog een beetje niet doen. Zeg, Hannes, heb je nog meer? Ja. Ongelooflijk niet. Heeft u gehoord? onderhand je gewoon een wacht tussen. Ach ja, wat zal ik zeggen? Het gaat wel. Werk is er nog genoeg, maar betalen niet meer goed. En met zo'n hout, met zo'n huishaal, dan is er nog hier wat nodig. Goed, de wijs zijn medisch zaken en ik denk aan niks. Ja, dat zal wel weer. Je zult het wel bediend hebben. En als je erop blijft staan, dan kun je van mij ook nog wat zeggen. Ja joh, je hebt maar naar de meester te luisteren. Dan heb je veel geleerd. En dat weet goed man. Zo, ik denk dat we er eens op staan. En je zeker komt de schade niet te terughalen. Ja, doei. Wie steeds zagen een keer hoor. Nou, we bedanken voor. Ja, ja. Hoi, wat? Hoi, wat? Hoor ik hier aan het melk naar? Ik kom er eens hier. Kijk, of is dat wel niet goed zo dan? Oh. Het me zelfs de moord weg. Stuk onfatsoen. Niet meer. Drink er niet. Dat is natuurlijk dat ik een bloemenjoen heb. En dat druk en dat duurt. Hoeft toch niet al de underste skiers te pakken. Is die burgers mij niet goed? Die jongen die vleegt nog hier de oren op de kop. Als er hier een boterham en dan is het afgelopen. We moeten merken dat we ook nog wat hebben. Amerika bedoel. Melvin. En dat is de hund. Nee, dat heb ik. Ook nog mogen te halen. Ik doe hier nog niet wel. Ja, dat is de laatste keer met hem, anders zou ik er niks mee moeien. Dan is hij wel afgelopen. Lummer dat je ziet. Hoor jij misschien nog een toch? Ja, ik heb dat jezelf al gevraagd. Nou, ik kan het niet altijd houden. Dat is misschien. Als je 100 dagen, dan gaan we niet op doen. Zo, hebben we nou allemaal gedaan? Nog niet, nou zie je dat dan. Ik wil wel eens een beetje rust hebben. Dat was schrikkelijk. Hoe. Ja, die maken nog mij dood. Ja. Maar ik zeg gewoon even, weet je, jullie hebben mij nou niet dood, weet je wel, dat was een beetje vreemd. Ja, weet je wel, nou, ik kan even ook de gek zien. Ja. Dus dat is die rode gouden gedaan. Nou hadden we even allemaal gerust en dan bij. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd. Uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals wij en anderen
hulp vergeven en wijden ons niet de bekoring, maar verlost ons van het kwade. Amen. Ja, van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Melke en Hanneke, die zetten jullie even de tafel af, dat was de schulden. Als die kleine alles vet gebeurt, kom er dadelijk wel een beetje omgestoppen. Kijk hier, Jan. Maak er geen nog even zijn herk uit doen. Ja, maar dan nog even zo blijven. Nou, vooruit dan. Wie zal er voor die klas in de school was? Dat doe je niet zelfs ook nog. Die had zeker ook niet voor de leg zitten, die koffie had is nog half vol. Maak ze nou, Dat mensen dat goed en druk af hier met al die jongen. maak ze nou wel niet meer zo vol, dan hebben we nog een beetje meer. Ik denk dat hij dat fel is, dat ze niet op dat fel hebben. Ik kan lezen dat die zou je willen dat die zo geven gaan als we je met zo verder hebben. Ja, dat vind ik ook. Iedereen dat moet houden dat aan de dag vandaag doen, ik zou je fatsoenlijk zitten. En trouwens deze plaats zat, met de trap op, naar weg. Ja, voor mij moet er even iets op. Voor mij je nog mes. Nou kinderen, en vergeet niet erbij jullie. Vooruit dan moet ik nog een 2 keer zeggen. Zo met die jongen moet. Hier allemaal nog niet binnen zitten. 1 paar, 2 paar, 3 paar, 4 paar, 5 paar, 6 paar. Moeder, moeder. Ja, wat is er joh, wat is er weer? Onze jongen moet de klompen naar die bed. Oh, wat dan joh, toch dat je nog niet binnen was. Ja, Ruben, trek die knoppen uit, je ziet zo dat al gauw versleten. Als hebben we hier gehoord gekregen, ook allemaal onder de vuur zien. Ja, dat zegt wel, dit is een heerlijk idee. Maar ja, terwijl iedere dag groter wordt. Ja, terwijl al elke dag groter. En onze gaten kan al zo wat in bergen werken. En die vrouwen, die kunnen er hier en daar wel wat bij gaan verdienen. Dan hebben al die 2 kleinste nog naar thuis. En die gaan ook al hard naar school. Dat krijg ik bij stil in huis. Ja, maar ik heb al door elkaar niet gezet. We kregen hem weg in een blik. Maar, mijn goeie mens, hoe kan dat nou weer? Ja, wat doe ik?
trouwens begon, toen wij samen voor een altaar stonden, werden wij voor altijd met elkaar verbonden. Wij vervulden trouw ons huwelijksplicht en hebben een groot gezin gesticht. Ja, ja. Mij was het moeilijk en hou het niet zo goed. Maar dan kregen we onze rozenkant en kregen we moed. S'avonds, samen het avondgebed voor het bed op de blitse knieën. Vol vertrouwen en hier gauw tevreden. Voor ons mogen het zo blijven. Maar voor ons mogen het zo blijven. Maar dit blijft niet stoppen. Voor ons mogen het zo blijven. Maar dit blijft niet stoppen. En ook wij moesten anders leren gaan. Dat viel wel eens tegen met zijn groot gezin. Maar wij dachten wel eens, wat moet dat heen? Is het beter, al dat nee, dat doet wel eens pijn. Is het beter of slechter? Wij zullen het wel zien.